Kom in i vår sal. Dessa. Is er nog wat te eten? Ik weet wat dit is. Zet even maar een hele stukje in. Krijg zo nog een rijtje. Dus dat ik al heb. Wow, dat is ik al heb. Nou, dit kan niet. Dat is het vol. Ik vind het wat. Dat is een leuke show. Zo is het.
Okay. Brr.